Goeiemiddag familie, goeiemiddag. Bobby en Gilbert Gazoon van Rooi. Ik heb jullie gezegd, jullie moeten niet te gerust raken. Ik kom terug met een bank. Eerst wil ik je vader bedanken voor jullie wonderlijke dag, Suski. Vanochtend kan ik gaan terugploegen en voor de Heer gaan zeggen dank je. Dan wil ik jullie terug wat aan gisteren. Ik weet gisteren is voorbij. Maar ik wil jullie net zo'n gedachte los. Gisteren toen ik bezoek van Newtown Valley. Dus een lieflijke team. We staan een lieflijke team wat opgestaan is. Dat het geweest hoe hulle is, wat hulle is. Dankie voor die ontvangst. Had een player van hulle sier gekregen. En ik hoop en ik wens jullie alles sterkte toe aan die hoofdmeisje. Dankie voor alles daar op jullie. Nou wil ik zo zeggen aan mijn mannen. Jullie was daar rugbyclub. Ik heb nog nooit mijn vertrouwen in jullie verloren. Ik zal ook, ik weet wat steken jullie man. Gisteren toen maken jullie mij blij. En ik weet dat is het begin van nieuwe dingen. So, ik wil ook zeggen dankie aan jullie man. Jullie is great players, a great gezin, a great band. So kom ons hou liefde voor elkaar man en ons bouw zo voort. Die naweek gaat ons weer hier op. En ons gaat bezoek voor Young Blues daar. Officieel op jou. So ik wil vragen aan die supporters, kom ons support die guys, ons ondersteun die guys. Want zo'n ons supporters die guys ook. Als ik kan die guys die lekker functioneren, de boys ons trek lekker op en hierdie mensen wat voor ons follow op time to talk. Dankie aan jullie, kom ons maak die familie groot. Wat te groot, als lieflijke talkshow. Stuur je video in, deel je gedachten en dan zeg je voor ons wat jouw span gemaakt heeft. Praat lekker samen met ons, praat lekker samen met ons Alwester. Hij is die aanbieder van die show. Zo ik als Bobby en Gilbert Gazoon van Rooi. En dan moet niet terug en ik zeg weer, jouw seizoen begint in die keek en ze krijgen die results wat ik zoek. Gisteren was maar een voersmaakje, dat wat ik voor die heren vraag. Een voersmaakje. Wat zijn dan, jullie gaan zien die tweede ronde. Kom ik, als een bellen was dat. Boer ik. En ik zei